Welkom bij het vervolg in Markus 11. Ik lees zometeen vers 12 en vers 13. Even een klein aanloopje. Jezus heeft in het vorige vers de tempel goed bekeken. Alles wat hij kon zien, de muur, de pleinen, de buitenkant van het centrale gebouw. Alles wat er gebeurt, de hele belevenis, de hele bedrijvigheid. En dan? Ja, dan gaat hij, omdat het laat is, de stad uit naar een van de dorpjes die bij de stad horen. Naar Bethanië, want daar is kennelijk de plek waar hij een heel stel dagen verblijft 's nachts. Een soort gasthuis voor hem. En ja, wat heeft dat dan te betekenen? Wat gaat er de volgende dag gebeuren? Nou, dat lezen we dan in vers 12 en 13. Toen ze de volgende dag uit Bethanië vertrokken, kreeg hij honger. Hij zag in de verte een vijgenboom die in blad stond en ging erheen in de hoop iets eetbaars te vinden. Maar toen hij bij de boom gekomen was, vond hij geen vruchten. Het was namelijk nog niet de tijd voor vijgen. Dit is even een stukje wat je zo direct niet verwacht. Want je denkt, nou, Jezus gaat meteen weer terug naar Jeruzalem. En wat gaat er dan gebeuren? Dat zullen we zien. Maar er komt een soort intermezzo. Dit is een geschiedenis naast de geschiedenis van Jeruzalem. Het zijn twee geschiedenissen die in elkaar verweven zijn. Jezus vertrekt de volgende dag uit Bethanië, zijn overnachtingsplaats, waar dan ook maar dat dan was, naar Jeruzalem. En onderweg krijgt hij honger. Nou, daar kun je allerlei vragen over stellen. Hoe kan dat dan? Heeft hij niet ontbeten of zo? Zo'n lange reis is dat nou ook weer niet. Maar dat is het punt misschien niet. Misschien is het punt wel dat hier vermeld wordt dat hij mens onder de mensen was en een maag had zoals we allemaal een maag hebben. Dat hij honger kon krijgen. Er is nog wel één bijbelgedeelte wat er ook nadrukkelijk zegt. De beproeving in de woestijn. En hier speelt er weer iets van, nou, hij heeft honger. Het is nodig om iets te eten. Hij is mens onder de mensen. Hij is niet een of andere onaantastbare superman of wat dan ook maar. Geen geest, geen engel, maar een mens van vlees en bloed. En dan ziet Jezus in de verte een vijgenboom. En hij ziet die zo goed omdat hij volop in blad staat. Voluit in blad. Daarom is dat ook opvallend. Want het lijkt erop dat dit zich afspeelt in de maand Nisan. Dat zit ergens in maart, april of zo. Dus dan is het, ja, dat is nog voorjaar. Een vijgenboom vol in blad. Vijgen om te eten. Misschien hangt er nog wat van de vorige oogst. Dat wil een enkele keer wel eens gebeuren. Misschien is er al nieuwe oogst te vinden, want een boom die voluit in blad staat, daarvan mag je toch ook verwachten dat er al wat gebeurd is. Misschien zijn er onrijpe vijgen, die schijnen ook te eten zijn. Sommige uitleggers zeggen van niet, die vinden ze waarschijnlijk niet lekker. Anderen zeggen van wel, hoe dan ook. De vijg is op zich een heel belangrijke vrucht voor Israël, vanwege het hoge gehalte aan suiker. Er zit veel energie in en dit is een oeroud gegeven. Dat vijgen voorkomen in die streek. Want het is de eerste vruchtboom, vruchtstruik die genoemd wordt in de Bijbel, in Genesis. Vijgenbladen, hoofdstuk 3, ga ik verder niet uitleggen, maar daar kom je hem al tegen. En er zijn ook hele oude vondsten gedaan van versteende vijgen, van naar schatting 5000 jaar oud. Dan zit je een heel eind terug in de geschiedenis. En al die tijd, op een of andere manier is de vijg aangeplant geraakt in het Midden-Oosten, in de buurt van Jeruzalem en Israël. En het is een hoofdbestanddeel geworden van wat je van de vrucht van de bomen kunt plukken. Vijgen. Nou, dat zou het moeten doen. Voor onderweg. Je eet een paar vijgen, lekker zoet, kun je er weer tegen. Maar Jezus vindt geen vruchten. Hij staat letterlijk. Hij vindt alleen maar bladeren. Het woord vruchten wordt niet eens genoemd in de oorspronkelijke tekst. Hij vindt alleen maar bladeren. Het is een boom met alleen maar bladeren en geen vruchten. Het is een misleidende boom, om het zo maar eens te zeggen. Veelbelovend, maar nietsgevend. Er is een heel gedoe over natuurlijk bij de uitleggers over, ja, maar was het wel de tijd en zo? En de oogsttijd is toch meestal later, na Pesach in elk geval, mei, juni zo'n beetje. Dus ja, hoe zit dat dan? Ja, sommigen zeggen nee, maar het kan ook eerder. Daar zijn de plantkundigen kennelijk met elkaar nog niet allemaal over eens. Maar een feit is, de boom beloofde wat en dat kwam er niet. Hij leverde niet. Geen vruchten. En dan legt Markus er nog even over uit. Waarschijnlijk voor zijn Romeinse lezers en misschien ook wel voor ons. Ja, het was de oogsttijd nog niet. De hoofdtijd van oogst is later.
Ja, wist Jezus dat dan niet, vraag je af. Of zit het in het misleidende van die boom? Nou, dit is een spannende vraag en die komt in de loop van de volgende versen wordt er wat meer over duidelijk, denk ik. Omdat die twee geschiedenissen met elkaar verweven raken. Deze van die vijgenboom, die komt later nog een keer weer terug. En de geschiedenis van wat Jezus in de tempel gaat doen. Dat lijkt op elkaar te lijken. Dat lijkt een beeld van elkaar te zijn. Het lijkt erop dat die vijgenboom en al zijn bladeren een beeld is van de tempeldienst van Jeruzalem. Er zijn ook uitleggers die zeggen het is een beeld van Israël enzovoort. Nou, ja, ik zal niet zeggen dat dat niet kan of zo. Wie ben ik om dat te zeggen? Maar er is geen andere Bijbeltekst die één op één zegt dat een vijgenboom beeld voor Israël is. Nergens in de Bijbel. De olijfboom wel. De wijnstok ook. Maar de vijgenboom wordt daarbij nooit genoemd. Vijgenbomen en wijnstokken zijn bijna altijd symbool voor vrede. En nu staat hij helemaal alleen. En dan in een geschiedenis omringd door de geschiedenis rondom de tempel. Veel uitleggers zeggen, kijk, dat heeft met elkaar te maken. Dat Jezus en Marcus, Jezus doet het zo en Marcus beschrijft het zo. Het lijkt een beeld te zijn van de tempeldienst en de praktijk. En dan moet je denken aan dat Jezus geobserveerd heeft. De vorige dag heeft hij rondgelopen en gekeken. Hij heeft alle gevoel bezien. Alles wat er gebeurt. Hoe het eruit ziet. Hoe veelbelovend die drukte is. En hoe indrukwekkend de offers. En dit ziet er echt waarschijnlijk heel indrukwekkend uit. Met al die pelgrims erbij. Die komen om te bidden en om te luisteren naar wat er over te zeggen valt. Hij heeft de tempel waargenomen. Veel beweging, veel reuring. Maar brengt het ook wat het belooft. Vrede met God. En brengt het ook Gods koninkrijk dichterbij? Nou, daar is nu geen antwoord op te geven vanuit dit vers. Ga ik ook niet doen. Ik ben wel af te vragen wat het voor mijn leven te betekenen heeft. Waar ik me druk mee maak, en jij misschien ook. Waar win je over op? Waar steek je prioriteit van tijd en geld in? Nou, de coronacrisis die dwingt ons wel om daarover na te denken. En anders, andere crisissen in het leven ook. Wat levert het op? Gemeten naar de eeuwigheid waar God over spreekt. Nou, dat is een spannende vraag. Laat ik maar even in het midden, want het houdt hier even op. In het volgende filmpje hopelijk nog wat meer. En dus ook mogelijk tot ziens. Maar hoe dan ook, God zegen toegewenst.